sprong die we nu in de tijd maken is veel groter dan de sprong op de landkaart in onze zoektocht naar sporen uit het verleden. Net zaten we in een 17e-eeuws fort in Arsen. Nu duiken we in Lom het bos in naar schuilplekken van de Tweede Wereldoorlog. Nou, we gaan hierin. Wacht even, je hebt verborgen sporen, maar je hebt ook verborgen sporen, Tom, hè? Ja, absoluut. Nee, hier hebben we dus in dit terrein zijn een aantal kelders, schuilkelders, gegraven door de boeren van Lom. Dat zijn ook sporen die bewaard moeten blijven. Ja, absoluut, want het vertelt iets. Het is een heel menselijk verhaal over de inwoners van Lom. Gaan we kijken. Ik denk, we staan gewoon in 2 gaten. Ja, dat zijn het ook. Het bos ligt er vol mee, maar dit is toch wel een bijzonder, of 2 bijzondere gaten. Want ja, hier hebben dus mensen in de laatste winter van de oorlog, Tweede Wereldoorlog, hebben ze hier zich schuilgehouden samen met hun vee. Want alle vrouwen en kinderen die waren al geëvacueerd. Want aan deze kant werd natuurlijk veel vanaf de andere kant van de Maas richting Arsen, Lom geschoten. En om al het geweld te ontkomen zijn de boeren die dus overbleven, de mannen, zijn samen met het vee het bos ingetrokken. En hebben daar dit soort schuilplaatsen gecreëerd. Ze hebben hier echt weken en soms maanden gezeten. En herfst, winter. Dus ze hebben het hier behoorlijk zwaar gehad in die tijd. Een soort onderduikadres. Ja, nou het ding is het was dan vooral voor het oorlogsgeweld. Dus ze werden bijvoorbeeld niet vervolgd of zo, maar Op een veilige plek. op een veilige plek en dan relatief veilig. Want ook hier zijn dus echt granaten in het bos gevallen. Vandaar ook dat ze dus wat lager zijn, zodat het echt een soort bunker wordt. Ja, ze moesten wel door heel wat struikgewas heen om hier te komen. Ja, hè? zeker. Dat was toen ook al het geval. Er waren dan zelfs nog jongens die dan dus van de ene schuilplek naar de andere gingen. Om dan dus dingen als eten, berichten door te geven en het laatste nieuws van de oorlog. Hoe belangrijk is het voor jullie om dit te beschermen? Nou, het is natuurlijk een deel van de historie ook van Lom en van de mensen van Lom vooral. En daarom wil je het ook beschermen. Dat is soms lastig, want je zit in een bosperceel waar je ook onderhoud wil doen. Nou, dat gaat met grote machines. En ja, het lijken gewoon een paar gaten. Dus je moet echt ervoor zorgen dat de grote machines wegblijven. Ik geef toe, dat is ook wel eens fout gegaan. Nou, daarom zijn we nu ook bezig met organisaties uit Lom zelf om dan dus dit allemaal te karteren van waar zit wat. Ja, dan kun je het ook beschermen. En ervoor zorgen dat de volgende generaties ook dit soort bijzondere plaatsen nog kunnen terugvinden. Moeten ze wel even door het bos. Ze moeten wel even door het bos banjeren, dat klopt. We laten nu het bijna ondoordringbare bos achter en gaan naar een open veld, naar landgoed De Hamert. Daar lagen tot voor kort nog gevaarlijke resten uit de Tweede Wereldoorlog.